is niet. Wie kon ik dat maar kennen, hè? Alle medewerkers en cliënten binnen de kwadrantgroep die krijgen een ISCO onrieken. En net alleen nog deze locatie, de truck had al een route aandoen. Meerdere zorglocaties vanuit de kwadrantgroep die hebben een ISCO kregen. Ja. En dat gaan ze eigenlijk dienen omdat de kwadrantgroep zei ze wel dat ze grutsk binnen op hun medewerkers. En omdat die de hele simmerperiode eigenlijk de tropwerkje maakten. En nou ja, zoals je zeggen, hadden de cliënten direct verlet van. Dat is weer keurig voor maar. Het is ook lekker, hè? Goed verzorgen, zoals altijd. Ken je al wat oer de warmte? Nou, de benauwde ken ik net zo best hoor, maar een beetje in het koud dan gaat het best, hè? En het is nou heel goed te doen. Eigenlijk vanuit dat het begon, maar het hitte waar. En dan maar we toch zwaar gehad tussen cliënten voldoende vocht krijgen. En nou ja, dit ijsco, dat kan net beter. Nee. Daar moet je me even om tinken. Extra drinken. Extra drinken, luchtige kleren aan, goed ventileren, zodat het net te warm wordt. Nou ja, en je zou eigenlijk maar terug. Ja. Ik drink alles op, hè? Ja. Ik drink alles op. En wat vind je ervan dat het zo warm is deze simmer? Ik vind het heerlijk. Ik vind dit heel mooi. Mooi windje en net zo volle zinnen. Nou, ik ken het wel hoor. Ik ga nachts alles eten en dan valt het wat daar. En dan krijg je er ook nog een ijsko bij. Ja.